Het maar weer een hele storm. Maar wat we wel hier is het droege waar van de midden van een groot pad. En van de morgen hier we eerst hier en daar wat rein. Wel, hoe rein werd te sprutsen. Het wordt een witte boel, maar het wordt ook een roege nacht. Joen betekent rein en lichte rein, letter joen. En vannacht ruint het stevig en dan in de rim van de nacht wordt het droeg vanuit het noordwesten en westen waai. En de temperaturen vannacht zomen bij de size of de zon graden hinnen. En het eerste pad van de nacht en joentijd nog altijd een krachtig onthudde wind en die komt uit zuid-zuidwest waai. Kan niet waar het gebied eerst nog wel eens even stormig wezen. Dan morgen, Nijsdag. Een dag met nog zwolle zinnen erbij, bewolking, het lijkt het bij ons meest droog te blijven. Nou ja, letter komen eens op een bui of een buiken. En de temperaturen morgen zomen bij de 8 of de 9 graden hinnen. En de wind uit west tot zuidwest waai en het wordt weer eens even wat rustiger, een matige en krachtige wind. Dan op naar het vooruitzicht. Als we zorgen naar het waar op Waasje, Toornsje en Vreed, dan heb ik op alle dagen uiteindelijk droeg waarsteen. Het is op het nipperke, de zinnen er uit en trog eens even bij en in de nacht van Waasje op Toornsje wel rein, maar dat geldt net voor Hoedij. En de temperaturen zijn 8 of 9 graden, die blijven dus heeg voor deze tijd van het jaar. Ja, en dan is dan eerste week van januari, ik weer anti-winters. Nou ja, we maken morgen in het nieuwe hier, maar weer even in het waarsje.